dichterbij en luister. Luister goed naar mijn laatste woorden. Baba. Baba, wat moet ik? Baba, wat moet ik zonder u? Yunus, mijn zoon. Nooit heeft een vader een betere zoon gehad. Luister goed, mijn jongen. Laat je niet misleiden door de wereld met al zijn pracht. Zij is sluw en verraderlijk. Wat ze geeft, geeft ze in bruikleen. Alles is de droom van een dromende. Jij hebt een goed hart, Yunus. Jij houdt van de mensen. Zij zullen je erom benijden. Draag daarom altijd je amulet. En blijf de mensen helpen. Blijf ze helpen, Yunus. Help ze. Het gaat je goed, lieve Yunus. Ik. Arme Yunus. Zijn vader was gestorven. Zijn tranen vielen als parels van een gebroken snoer. Niet op, Yunus. Niet op. Verzet je niet. Geef je over aan het lot en weg je ze verdriet. Niet op. Verzet je niet. Geef je over aan het lot en weg je ze verdriet. Niet tobben, verzet je niet. Geef je over aan het lot en weg is je verdriet. Niet tobben, verzet je niet. Geef je over aan het lot en weg is je verdriet. Weg is je verdriet, weg is je verdriet, weg is je verdriet. Niet tobben, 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 niet tobben. En zo viel Yunus in slaap. En hij droomde. In zijn droom was zijn vader gezond en wel. Hij lachte zoals hij altijd lachte. Opeens kwam een schijnsel hun richting uit. Het was een gracieus meisje. Haar gezicht was zo mooi als de maan in de 14e nacht. Haar benen waren zo blank als marmer. En haar borsten waren zo rond als granatappels. Mijn zoon, kijk goed. Kijk goed met wie je gaat trouwen. Yunus, kijk goed. Heel goed. Maar toen hij wakker werd, was al het moois weg. Zijn vader was gestorven. En nu werd hij begraven. Er was niemand om Yunus te troosten. In de verte hoorde Yunus een dichter. Hey jongen, hey, geniet je leven, het is een kostbare roos. Het is een kostbare roos die heerlijk geurt. Nog even en wij zijn stof en ook wij liggen onder de grond. Geen wijn, geen zanger, geen lid, niks, eindeloos. Volgende ochtend pakte Yunus zijn boeltje bij elkaar. Hij stopte zijn hele erfdeel, 50 goudstukken en een paar stuivers, in zijn gordel.
En hij stond bij het graf van zijn vader. En hij huilde niet meer. Baba, ik ga. Ik ga op reis, papa. Ik ga de wereld zien. Dag, papa. Dag. Junus liep door de velden. Dit was de eerste reis van zijn leven. Zijn voeten waten door de dauw van het fijne gras. Vogels zongen in de warme zonneschijn. Hij snoof de heerlijke geur van de bloemen. Haha, dit is tof. Is zo mooi. Hoeveel moois is er nog? Ik loop over als ik nog nooit geweest ben. Die nacht sliep Junus in een hooimeid. Een andere bed was er niet. Dit was juist leuk. Zelfs een sultan had niet zo'n lekker bedje. Na 2 uur diepe slaap werd Junus wreed wakker. Donder bliksem! Donder bliksem! Donder bliksem! Het vreselijkste weer dat Junus ooit had gezien kwam op hem af. Hij sprong uit zijn fantastische bed. En hij rende. En hij rende. En hij rende. Maar hij wordt ingehaald door een ongelofelijke harde plasma. Hij rende. Hij rende door de regen. Daar zag hij een kerkje. Kletsnat glipte hij door de piepende deur naar binnen. In het duister liep Junus naar het midden van het kerkje. Daar stond een open doodkist met een dode man erin. Ik ben niet bang. Ik ben niet bang voor de doden. Want de doden doen niemand kwaad. Hé, wat is dat? Wat zie ik daar? Junus ziet 2 grote, lelijke kerels die de kist ruw vastpakken. Hé! Hey! Wat doen jullie? Wat? Wie durft? Jij! Kom tevoorschijn, jij! Kijk eens, Mustafa. Een snotneus. Hé! Hey, waar bemoei jij je mee, kleine aap? Ik wil dat jullie de doden met rust laten. Wat? Zal ik je een kopje kleiner maken? Of zal ik een extra gat in je boren? Zal ik ze neus afsnijden, Mustafa? Waarom? Omdat hij zijn neus overal insteekt, dacht ik. Hou je kop, idioot! Ik ben de baas, ja? Wat willen jullie van die dode man? Ja. We hebben met hem nog een appeltje te schillen. Ja, wij krijgen
genoeg geld van hem. Ja, nu kunnen we lekker naar het geld sluiten. Ja, we laten hem niet rustig slapen in zijn kist. We laten hem weglotten in het ravijn. Waar hij verscheurd zal worden door wilde dieren. Nee, alsjeblieft. Niet doen. Alsjeblieft. Hier. En neem al mijn geld. 50 goudstukken als je hem met rust laat. Huh? 50 goudstukken? God, een gevoelige jongen. Dit is jouw poen. 50 goudstukken. Dat is snel verdiend. Ahmed, let's go. Dag, sukkeltje. Dag, weekdier. Toen die gemeenerukken verdwenen waren, zorgde Younes ervoor dat de dode man weer netjes in zijn kist lag. Hij verliet het kerkje. Het was gestopt met regenen. Younes liep verder in de nacht. Hij liep door het bos. De maan schijnt door de bomen en gaf alles magisch tintje. Spinnenwebben lijken wel van glinsterend glas. Toen Younes een wilde hond en vos tegenkwam, voelde hij geen angst. Hij kwam bij een bron, waar de bomen naar de hemel kijken. Hij liep ernaar en dronk helder water. Hij had ook honger gekregen. Hij haalde uit zijn rugtas eten. Hij legde brood, kaas, appeltje en een tomaat op zijn uitgevouwen zakdoek. Net toen Younes een hapje wilde nemen, hoorde hij een stem. Hallo jongeman, eet smakelijk. Younes, kijk op. Hij zag een man. De man had een warm gezicht en een zwarte baard. Hij droeg een dieprode jas en een schitterende sabel. Kom dus zitten, meneer. Dankjewel, mijn zoon. De man met het schitterende sabel ging naast Younes zitten. Waar gaat de reis naartoe, mijn jongen? De wijde wereld in, meneer. Ik ga ook de wijde wereld in. Misschien kunnen we samen reizen. Ja, ik ben Younes. Wie bent u? Mijn naam is Darwish. Ik ben een reiziger. Ik voed mijn ziel met muziek en gedichten. Gedichten? Kunt u er eentje voordragen, meneer? Jouw maangezicht is altijd vol beminde. Jouw maangezicht is altijd vol beminde. De maan komt op, reist verder in den blinde. De maan komt op, reist verder in den blinde. Jouw maangezicht is altijd vol beminde. De maan komt op, reist verder in den blinde. Hoe vaak zal zij nog boven dit hoofd een van ons zoeken, zoeken en niet vinden? Wauw, wat mooi, Darwish. Wat mooi. Alsjeblieft, eet een hapje mee. Een brood, een kaas,
Een appeltje misschien? Dankjewel, mijn zoon. Ik neem een appeltje. En zo waren zij die nacht verbonden door het eten, door gesprekken en door gezelligheid natuurlijk. De volgende ochtend gingen jullie samen met de reisgenoot de hoge berg in. Zij kwamen zo hoog dat het kerkje in de verte een beetje in het groen leek. Onderweg vertelde Derwisch aan Yunus over de landen waar hij geweest was. Hij leerde Yunus spreuken en gedichten. Zo'n wijze man had Yunus nooit ontmoet. Zag ze iets heel wonderlijks. Hoog boven hun hoofd zweefde een vogel. Een grote vogel. Een grote witte vogel. Een zwaan. Hij zweefde en zweefde. Opeens boog de zwaan zijn hoofd en zonk langzaam, heel langzaam voor hun voeten neer. Waar hij dood blijft liggen. Die arme, mooie vogel. Mors dood. Derwisch pakte zijn sabel en hief het op. Wat doet u, Derwisch? Yunus, neem het van mij aan. We hebben de vleugels van deze witte zwaan later zeker nodig. Sjak, sjak. Sjak, sjak, sjak. Derwisch hakte met zijn scherpe sabel de beide vleugels van de witte zwaan af. Yunus en Derwisch liepen verder omhoog in de bergen. Ze zagen besneeuwde toppen en diepe ravijnen. Na dagenlang lopen kwamen ze langs ruwe, gele rotsen. Die droog en boomloos waren. Op het hoogste punt hielden ze de pas in. Kijk daar eens, kijk daar! En daar? Daar in de diepte lag een grote stad met koepels en minaretten. Die glansde als zilver in de zon. Midden in de stad, ja, midden in de stad stond een grote paleis met een dak van rood goud. In de stad liepen ze door steeg en nauwe doorgangen. Ze liepen kriskras door de drukte van de bazaar. Yunus raakte Derwisch bijna kwijt. Hey Derwisch! Hey, wacht op mij! Toen liepen ze langs de poort van het paleis. Rozengeur sloeg ze tegemoet. Voor de poort van het paleis lag een groot plein met een koele fontein. Naast de fontein stond een koopman met zijn spullen.
Derwis kijkt naar de spullen van de koopman, maar Younes kijkt naar het paleis. Wat een mooie paleis. Wat zullen de mensen die daar wonen gelukkig zijn? De koopman gaf antwoord op de vraag die eigenlijk geen vraag was. O heren, onze sultan die hier in dit paleis woont is waarlijk een grote sultan. Hij is edelmoedig, hij is gastvrij en hij is gul. Ja, begeerigheid is de ergste tekortkoming van een mens. Wat moet u van mij zijn, sjaaltjes? Een zachte prijs, zacht, zacht. Voel het maar, voel het maar. Maar de dochter van de sultan, onze prinses, heeft een hart van steen. Ja, schoonheid, betoverende lokken, sprekende wenkbrauwen, vragende lippen, een mond als glanzende rij parels, lichte schrijvende gang, een volle, zij heeft zoveel, ja, schoonheid, daar heeft ze genoeg van. Want tegenover haar blik verbleken de zon en de maan. Hé, wat vind je van mijn lekkere dadels en nootjes? Proef het maar, proef het maar. Lekker, hè? Lekker, kost niks, €3. Waar waren we gebleven? Oh ja, alle mannen. Jij ook. Ik ook. Alle mannen mogen naar de hand van de prinses vragen. Of je een prins bent of een armoedzaaier, maakt niet uit. Jij hoeft maar 3 dingen te raden die zij je vraagt. Als jij het kan, dan wordt de sultan van het land. Als haar vader sterft natuurlijk. Maar als jij het niet kan, dan word je opgehangen of onthoofd. Ah, onze sultan is hierover heel verdrietig. Heel erg verdrietig, ja. Maar hij houdt zoveel van de prinses dat hij haar blijft vertroetelen. Blijft vertroetelen. Ach, mijn knappe jongen. Een slechte karakter is een ziekte die je niet makkelijk geneest. Hé, wat vind je van mijn parfum? Ruik maar. Eén goudstukje maar. Nee, een oogschaduw dan? Ook niet. Kijk, hier heb ik een mooie tapijt liggen. Kijk nou, mooi. Mooie kleuren. Kijk eens daar. Kijk, prachtig. Op hetzelfde moment hoorde Julius, Derwis en de koopman de mensen op het bruggenplein hoera roepen. Hoera, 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 hoera. Uit de poort van het paleis kwam een prachtige stoet. Dat waren 20 knappe meisjes. 20? Even tellen. Ik durfde altijd zeker zo aan de konden van wat ons is hiermee. Ja, 20 knappe meisjes die één meisje omringden als de maan tussen de sterren. Haar gezicht was zo mooi als de maan in de 14e nacht. Younes, kijk goed. Heel goed. Haar benen waren zo blank als marmer. En haar borsten waren zo rond als granaatappels. Zij was mooi. Zij was zo mooi dat alle mensen vergaten hoe slecht ze was. Ja, zij was zo mooi dat alle mensen vergaten hoe slecht ze was. Toen haar blik met de blik van Younes kruiste, viel Younes bewusteloos neer. De stoet was al weg toen Younes weer bijkwam. Zij is het, Derwis. Zij is het. Het meisje uit mijn droom. De droom met mijn vader.
O, mijn hoofd tolt. De wind van het geluk heeft me geraakt. Zij is het derwisch, zij. Het was voorbestemd en het gebeurde. Even later gingen Yunus en Derwisch naar een herberg waar ze wilden overnachten. Het was heel druk daar binnen. Iedereen was opgewonden en zat klaar voor het begin van hun schimmenspelvoorstelling. En ik meld me als kandidaat voor de prinses. Yunus, denk er even over na. Nee, Derwisch, nee. Mijn besluit staat vast. Goed, mijn jongen, waar moet je kijken? Je ziet er echt niet uit. Zo kan je toch niet naar het paleis. Derwisch had gelijk.
Na dagen lopen door velden, bossen, bergen, ging Yunus naar de hammam om de viezigheid van zich af te wassen. Eenmaal gewassen zag Yunus eruit om door een ringetje te halen. In het paleis kreeg Yunus het heerlijkste eten voorgeschoteld. Zijn lievelingsgerecht, rijst met kip en rozijnen. En warme geitenkaas met honing als toetje. Toen hij genoeg gegeten had, kwam een slavin die hem naar de sultan bracht. Yunus maakte een diepe buiging. Wat wil jij, mijn zoon? Ik kom voor de hand van uw dochter, mijn sultan. Wat? Mijn dochter? Ja, uw mooie dochter, mijn sultan. Nee, alsjeblieft, niet doen. Het loopt slecht met je af. De sultan bracht Yunus naar de tuin van het paleis. De tuin zag er verschrikkelijk uit. In iedere boom hingen een stuk of drie skeletten van mannen die niet hadden kunnen raden wat de prinses hen had gevraagd. Als het een beetje waaide, begonnen alle botten te rammelen. Yunus keek ernaar, maar hij leek het niet te zien. Hij kuste de hand van de sultan. Ik kom morgen voor uw dochter. Tot morgen, mijn sultan. Die avond in de herberg ging Yunus extra vroeg naar bed. Derwisch niet. Hij pakte de vleugels van de witte zwaan en hij maakte ze vast aan zijn schouders. En voorzichtig deed hij het raam open. Yunus merkte helemaal niks, want die sliep als een roos. En Derwisch vloog met zijn vleugels in de nacht naar het paleis van de sultan. Hij verschool zich in een hoekje onder het raam van de mooie, maar slechte prinses. De klok sloeg 11:45. Het raam waaronder Derwisch zat ging open. Een grote zwarte zwaan kwam aangevlogen. De zwarte zwaan nam de mooie, maar slechte prinses op zijn rug en samen vlogen zij weg. En Derwisch vloog onzichtbaar achter hen aan. Zij kwamen bij een berg. De berg ging met een rollend geluid open. De zwarte zwaan en de mooie, maar slechte prinses gingen naar binnen. Derwisch glipte erachteraan. De zwarte zwaan en de mooie prinses hadden niks in de gaten. Ze liepen door een lange, donkere gang. Toen kwamen ze in een enorme zaal. Helemaal van goud en zilver. Bloemen zo groot als zonnebloemen. Maar dan rood en blauw, lichten op tegen de muren. Auw. Niemand kon die bloemen plukken, want de stelen waren akelige slangen. En de bloemen waren vlammen die uit hun slangenbekken kwamen. Het hele plafond van de zaal was bezaaid met glinsterende glimmen. Midden in de zaal stond een troon van melkwit ivoor. En de kussens van de troon waren kleine zwarte muisjes die elkaar in de staart bijten. Nee. Ineens verschijnt midden op de troon een oude djinn met een scheve kroon op zijn lelijke djinnenkop. Zijn verschijning was moeilijker te verdragen dan de scheiding van een geliefde. Ugh.
De djinn begroette de prinses. En hij kuste de prinses. En de prinses ging naast de djinn op de troon zitten. Toen begon de muziek. 13 grote zwarte springhanen speelden op 1 valse viool. 13 paarse slangen begonnen in koor te sissen. Blauwe ratten speelden op de toetsen van een kapotte piano. Dertien spuuglelijke kaboutertjes met hun zwarte baarden en dwaallicht op hun muts hosten in het rond. Hos, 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 hos. Derwisch stond precies achter de troon van de djinn en hij kon alles heel goed horen en zien. Ik heb weer een vrijer. Wauw, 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 wauw. Hij komt morgen naar het paleis. Wat moet ik hem vragen? Wauw, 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 wauw. Even denken. Vraag hem. Ja. Ik heb het. Vraag hem waar je aan denkt. Waar denk ik dan aan? Jij denkt aan je rode schoentjes. Ah, mijn rode schoentjes. Het is zo makkelijk dat hij het nooit zal raden. Natuurlijk niet. Oh ja, nog iets, liefje. Een kleinigheid. Laat hem onthoofden. En breng me zijn ogen. Lekker. De djinn deed de berg weer open. De zwarte zwaan en de mooie, maar slechte prinses vlogen terug naar het paleis. En Derwisch vloog met zijn vleugels terug naar de herberg. De volgende ochtend vertelde Derwisch wat de prinses aan hem zou vragen. Aan Yunus vragen. Hoe weet jij dat? Ik heb erover gedroomd, mijn jongen. Dankjewel, Derwisch. Ik zal de rode schoentjes niet vergeten. Yunus ging weer naar het paleis. De hele paleiszaal was vol mensen. De verdrietige sultan ging staan. De prinses kwam binnen. Yunus vond haar nog mooier dan gisteren. Hallo? Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor, hoogheid. Iedereen hield zijn adem in. En de prinses sprak. Waar denk ik nu aan? Wat kijkt ze Yunus vriendelijk aan. Maar op het moment dat ze hem aan hun rode schoentjes hoorde zeggen, werd ze lijkbleek. Wat was de oude sultan blij? Hij maakte een koprol. Iedereen klapte voor de sultan en voor Yunus. Die nacht verliep net als de vorige nacht. Toen Yunus diep lag te slapen en de hele stad stil was, vloog Derwisch met zijn vleugels de zwarte zwaan en de prinses achterna. Naar de geheime berg van de oude, niet te vergeten, lelijke djinn. Niemand kreeg Derwisch te zien. Oh, machtige djinn. Hij heeft het 4 graden. Ach, maak je niet druk. Wat?
Wat moet ik hem nu vragen? Vraag hem. Oh ja, denk. Denk aan je moeder. Aan mijn moeder, daar denk ik nooit aan. De volgende ochtend, toen Yunus wakker werd, deed Derwisch weer alsof hij het gedroomd had. En hij gaf het antwoord aan Yunus op de nieuwe vraag. Toen, even later in het paleis, de mooie, maar slechte prinses tegenover Yunus stond, glimlachte ze en ze vroeg. Waar denk ik nu aan? Aan uw moeder, prinses. Wat? Hoe weet jij dat? Dat gaf me een vreugde in het paleis. Het hele hof ging nu koffertjes duiken. Erop aan of Yunus de laatste vraag ook goed kon raden. Als het goed ging, dan kreeg hij de mooie prinses. Maar als hij fout raadde, dan kostte hem dat zijn leven. En die lelijke djinn zou zijn mooie ogen opeten. Die avond ging Yunus extra vroeg naar bed. Derwisch bond de vleugels voor de laatste keer aan zijn schouders en vloog in de nacht naar het paleis van de sultan. Het was een pikdonkere nacht. Het waaide zo hard dat de pannen van de daken waaiden en skeletten rammelden in de paleistuin. Derwisch had zich verscholen in een donker hoekje. De prinses stond bij het raam te wachten. Toen kwam niet de zwarte zwaan, maar onverwachts verscheen de oude djinn. Machtige djinn, hij heeft het 4 graden. Ik ben radeloos. Wat? Dat kan niet. Hoe kan je dat infantiele uitkijken? Die domme oerkwal, die achterlijke platworm, hij daagt mij uit. Mijn zuige pantoffelteer, die is fossiele spons, die bij de handen zoetwaterpoliep. Wij krijgen hem wel. Wacht. Je moet hem iets vragen. Jij moet hem iets vragen uit de oude boeken. In dit land weet niemand dat. Niemand. Niemand is zo wijs. Weet jij op welke plek de zon ooit eenmaal heeft geschenen en daarna nooit meer? Jezus, Jim. Wat een vraag. Natuurlijk weet ik dat niet. Kom, liefje, ik fluister in je oor. Derwisch wist genoeg, want hij was één van de wijzen. Precies op het moment dat de prinses naar haar slaapkamer terugging, grijpt Derwisch de djinn ruw vast en beukte hem zo hard tegen de grond dat de djinn lang scheid liet. Daarna hakte hij met zijn scherpe sabel tjak, tjak. Die lelijke djinnenkop af en rolde hem in een zijden zakdoek. De volgende ochtend werd Yunus wakker omdat Derwisch zijn handen aan het wassen was bij het kraantje in de hoek. Goedemorgen, Derwisch. Goedemorgen, Yunus.
Ben je al wakker, jongen? Yunus, ik heb een vraagje voor je. Weet jij op welke plek de zon ooit eenmaal heeft geschijnen en daarna nooit meer? Ja, dat is het verhaal van Mozes en de Rode Zee. Ik wist het. Ik wist het. Je bent een wijze jongen. Die dag waren er zoveel mensen in de grote zaal van het paleis dat de mensen op elkaar gepakt stonden als haringen in een ton. De prinses was heel bleek. Ze droeg een gietzwarte jurk. Hallo? Ben je er klaar voor? Hallo? Ben je er klaar voor? Ik denk dat wel, hoogheid. Goed. Op welke plek heeft de zon ooit eenmaal geschenen en daarna nooit meer? Even denken. Toen Mozes met zijn staf sloeg, splijtte zij op 12 plaatsen open. De bodem werd beschijnen door de zon. En toen de zee weer sloot, werd de bodem van de zee nooit meer door de zon beschijnen. Die plek is de Rode Zee. De prinses was totaal perplex. Zij zat daar als een zoutpilaar. Ze kon geen stom woord uitbrengen. Iedereen keek naar de prinses en naar Yunus. En weer naar de prinses. Ten slotte stond de prinses op. En ze gaf Yunus een slaphandje. Morgen is de bruiloft. Iedereen riep hoera! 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 Want het was eindelijk iemand gelukt! Hoera! Hoera! Wat was de oude sultan blij? Iedereen was blij, behalve de prinses. Yunus, de prinses is behekst. Geef deze zijden zakdoek als cadeau aan haar. Wanneer zij het cadeau opent, dan zal haar betovering verbroken. Yunus gaf het cadeau aan de prinses. En zij opende het cadeautje. Er ging een enorme schok door alle mensen toen ze die lelijke djinnekop door de zaal zagen rollen. De prinses verloor haar bewustzijn. Men besprenkelde haar met rozenolie en zo kwam ze weer bij. Ze opende haar ogen. En ja hoor, zij was veranderd. Zij was veranderd in de liefste prinses van de hele wereld. Zij was nog mooier dan in Yunus zijn dromen. Yunus was zo blij dat hij omhelsde haar weer steeds opnieuw. Mijn jongen, ik moet gaan. Waarheen? Waarom? Blijf hier, Dervis. Blijf hier, alsjeblieft. Nee, mijn jongen. Mijn tijd is om. Ik heb mijn schuld betaald. Schuld? Welke schuld? Herinner jij die dode man in het kerkje? Ja. Jij gaf alles wat je bezat om hem zijn rust te gunnen. Yunus, die dode was ik, Yunus. Omdat jij mij geholpen hebt, ben ik met je meegereisd. En heb ik jou geholpen. Nog voor Yunus iets terug kon zeggen,
was Dervis verdwenen. Treurig kon Yunus niet zijn, want de bruiloft duurde wel 40 dagen. 40 dagen werd de stad versierd. 40 dagen werd er op de trommels geslagen. 40 dagen werd er gegeten, gedronken en gedanst. Hey, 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 tijd, tijd, tijd. Hey, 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 tijd, tijd, tijd. Hey, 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 tijd, tijd, tijd. Er werden gevangenen vrijgelaten. Er waren voorstelwedstrijden. Er waren wedstrijden wie het mooiste meisje van het land was. Na de prinses natuurlijk. Velen werden in die bijzondere dagen verliefd. De sultan ging iedere dag koppeltjes duiken. Yunus moest iedere dag eten of dansen. Hey, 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 tij, tij, tij. Hey, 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 tij, tij, tij. Hey, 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 tij, tij, tij. En de prinses bedankte Yunus met tranen in haar mooie ogen. Zij hield veel van Yunus. En Yunus hield veel van de prinses. En later zal Yunus de sultan worden van het hele rijk.